Zeegas dat permanent onder wetten groeit, komt eerst nog net waarom in de Waadzee. Het is 3 jaar lang bezocht, maar een tropbraak bleef voor eerst uit. Doch bleek na een visite aan 2 locaties dat met de plant experimenteerd is. Het is mooi iedere betiet nog voordat de zinnen opkomt dat de ploeg hier om boord actief wordt om eerst op zoek te gaan naar de zeegasplantjes die de manolin planten binnen. Er had al een succesvol zeegas-experiment geweest met zeegas op droegvallende platen bij Green. Dat zeegas verspreidt hem middels het siert. Dat ken je hier net, want deze planten binnen permanent onder water. Zijn wat het hebben van harde wortels. De vraag is nou eerst, is het er nog wel en groeien ze nog wel? En is het nog in leven? Om antwoorden te krijgen op deze en andere vragen, maak je het wettering. We beginnen altijd met metingen, dus we willen kijken hoeveel scheuten kunnen we nog terugvinden, hoeveel groei hebben we gehad en groeien daar misschien eigen op te planten. En vervolgens nemen we ook nog plantenmonsters, dus we gaven altijd 1 scheutje uit per plot. En dat wordt dan onderzocht op suikers en de wortelstokken, want dan weten we hoeveel energie de plant heeft opgeslagen.